Het boek heet Radio Gaga. Het is een verhaal over een mevrouw Ma Mercedes uit San Nicolaas. Het speelt zich af in 1983. Ze heeft een runshop. Haar man is overleden, die werkte bij de Lago. En ze mist haar zoon heel erg, Urlussen, die in Nederland studeert. Dat is de basis en dat verhaal is oorspronkelijk in het Nederlands geschreven. Het komt uit de roman Goudjakhals. Die komt uit 2023. Die heeft 2 literaire prijzen gewonnen. Toen is het in de aandacht gekomen. Ik heb het vorig jaar gepresenteerd hier ook in de bibliotheek. En nu is het vertaald naar het Papiamento. Het laatste verhaal uit Goudjakhals en dat heet Radio Gaga. Dat speelt zich dus af op Aruba in 1983. Radio Gaga is eigenlijk een liedje van Queen uit dezelfde periode. En dat gaat eigenlijk als een liefdesbetuiging aan de radio. Omdat toen de tv opkwam en computers. En Ma Mercedes heeft altijd haar radio bij zich. Omdat Urlussen in Nederland is en ze mist haar zoon. En dat is haar contact met de wereld ook. En ze heeft het geld gekregen van Urlussen om dat radiootje te kopen. Omdat ze zelf best wel arm is en niet veel geld heeft om dat soort dingen te kopen. Mijn vader is op zijn 23e naar Nederland verhuisd. En hij was de oudste van 16 kinderen. En mijn oma, telkens als hij belde, want mijn vader besloot in Nederland te blijven, een gezin te beginnen. Als hij mijn oma belde, zei ze altijd: "Wie dat ziet je vader DJ? Ik wil dat je terugkomt. Je bent mijn zoon. Wat doe je in Nederland?" En dat gevoel was moeilijk voor mijn oma en voor mijn vader. En dat is eigenlijk de basis geweest voor dit verhaal. Nou, Goudjakhals is te koop bij Plaza Bookstore. Radio Gaga wordt vanavond gepresenteerd dus in de vertaling van Joyce Pereira. En dat boek hebben wij met behulp van fondsen, dus het Cultuurfonds Caribisch Gebied en het Nederlands Letterenfonds, hebben we kunnen drukken, dus het is gratis beschikbaar, inclusief een audioboek. Het doel van dit project eigenlijk is, we wilden het verhaal Radio Gaga terugbrengen naar Aruba. En zeker in het jaar dat de status aparte van Aruba gevierd wordt. Want het verhaal speelt zich af in de tijd dat de Arubaanse identiteit voor het eerst gevormd werd. En nu is het een Nederlands verhaal, dus hoeveel mensen gaan het hier lezen? Dus daarom hebben we het vertaald. Maar ik dacht toen, oké, hoeveel mensen gaan het dan lezen? Dus als we hier een project van maken en zorgen dat leerlingen van scholen het gaan lezen en het in huis halen, met hun gezinnen erover gaan praten, dan komt het in veel meer gezinnen terecht. En dat is het project Radio Gaga geworden. We zijn echt heel blij, maar we zijn vooral blij dat de docenten bij Collegio hebben aangegeven dat ze ermee door willen. Dus ik ga daarvoor zorgen dat, ik hoop dat er weer fondsenaanvragen gedaan kunnen worden, dat we daar weer geld voor kunnen krijgen. En naast Collegio Arubano heeft ook Montplaisir, Collegio San Antonio, Filomena College en EPB aangegeven dat ze met het project aan de gang willen. En het feit dat er een audioboekversie is, dat helpt met name MAVO, VMBO-scholen, EPB over de streep. Want daardoor kan je het nog makkelijker gebruiken eigenlijk in de klas.